Nou ja, het verzamelen van schaatsen komt natuurlijk uiteindelijk weg vanuit het schaatsen zelf. Als kind mocht ik verschrikkelijk graag buiten spelen en als het winter is in de sneeuw. En als het ijs goed was, hup, op het ijs. Nou, volgens mij was het vroeger als kind, in de kerstvakantie, waren we altijd op het ijs. En als het niet zo was, dan was het een grote teleurstelling. Alles wat met schaatsen te maken heeft, zeg ik dan maar even, kort gezegd, dus reclamemateriaal, boeken, kinderboeken, ijsclub gebeuren, ijsbond, Elfsteden. Dus alles wat met schaatsen te maken heeft, dat boeit mij. Ik heb een grote collectie kinderboeken met een thema schaatsen, een cover, dat er een mooie cover voorop staat met winter en ijs. Toen wij 6 jaar geleden hier kwamen wonen, toen stond hier een oude garage met een asbestdak erop. En nou ja, toen wisten we wel dat we daarvoor kwamen te staan. Dan had ik een hele grote verzameling schaatsen. Dat was inmiddels allemaal in bananendozen op zolder. Ik kon er niet meer bij, ik wist niet meer wat ik had. Dus als er een schuur moest komen, dan moest er ook een zolder op komen waar ik mijn schaatsen kwijt kon. Het is geen museum, het is een verzameling. Het is wel inmiddels een behoorlijke verzameling geworden, dat realiseer ik me ook wel. Maar ik let heel erg op detail en een museum die wil gewoon dit en dan weer een volgend item. En ik ga allemaal in die kleine details zitten als verzamelaar. Dus ja, zeg het maar. Voor mij is het in elk geval geen museum. Wat een ander ervan zegt, dat moet hij zelf weten. Ik verzamel heel specifiek Friese merkjes, kleine merkjes. En dat zijn als merkjes die door een smid in het ijzer zijn geslagen. Het is een Fries schaatsje of een doorlopertje. Maar er zat een ander merkje in. Nou, dat vind ik dan leuk om daarop te zoeken. Het moet er heel netjes uitzien dat ik ze direct hier neerleg. Maar meestal haal ik ze helemaal uit elkaar. De ijzers maak ik even schoon. En dus meestal zit er roest op en ja, nou ja, dan maak ik het even mooi schoon. Als er een klein merkje in zit, dan komt het ook beter even naar voren toe. En de houtjes komen uiteindelijk een beetje was komt erop. En dan zet ik ze weer in elkaar en dan komen ze hier te liggen. Dit zijn een paar schaatsen gemaakt door Gerrit van der Bos uit Holwert. Nou, hij was smid begin 1900. En in de wintertijd maakte hij ook wel eens even een paar schaatsen voor familie of voor een paar vrienden. Hij heeft nooit veel schaatsen gemaakt, eigenlijk heel weinig. En ja, hier zien we dan ook heel duidelijk het G van der B. En dat is dan Gerrit van der Bos. Ik mag wel graag even het over vroeger hebben en het terugdenken aan mijn kinderjaren. Ja, dat mis ik. Ik mis de ouderwetse winters. Gewoon een dik pak sneeuw, maar liever nog dat er ijs ligt en dat je kunt schaatsen. Nou, ik word zelf wat ouder, dus ik ben niet zo heel actief meer in het schaatsen. Maar als er ijs is, nou, dan ga ik schaatsen. Daar ben ik niet meer te houden.